Ja, dan scoren ze er doorheen, dan klappen ze bij elkaar erop. En dan gaan ze mooi per schaal wonen. Neem je dat al uit? Die interviewen belangrijke mensen. Ja? Ja. Nou, zo belangrijk ben ik nog weer net. Nou, volgens mij wel, want we zitten hier op een gevaarlijke kruispuntje. Ja, je bent verschijnen onderuit gingen, ja. En wie een jongen bij, die had die 2 keer onderuit lijnen. En zei, nou is wel goed, zei nou kom ik naar huis, zei wie een groep weer lijnen er niet een keer zongen, die er midden op kruispunt. Zeker zo'n 8 lijnen die midden op kruispunt. Dat vinden wij echt leuk, hè. En je gewoon de hut dan, hè. En op een gegeven moment dan hopen ze dat ze het zin houden kist. Ja, dan op een gegeven moment wisselen hoe die mensen binnen. Met zijn eigen wies. Nou, dat weet ik niet. Nee, dat weet ik niet. Maar je wil winnen. Ja. Ik wil ook winnen als ik op een fiets zit. En wat kun je nou doen om de fietsers een beetje te waskoren? Nou, gewoon even waarschuwen dat ze op afstand. Dan gewoon een Libisch op de kant staan. En dan zeggen ze, jongens, doe rustig gewoon af. Doe even rustig gewoon. Dan zeggen ze, jongens, doe rustig gewoon. Meisje, doe rustig gewoon. Rustig gewoon. Rustig gewoon. Dan sta ik er even heel dit even dingen.